Ja, Christian, vertel het. Wat heb je ontdekt? We hebben een otter gefilmd in Broek de Naaier. Dus die otter was uitgestorven en nu hebben we terug bewijs dat hij zeker aanwezig is. Dat is echt wel groot nieuws. Ja, dat is groot nieuws. Zeker doordat ze verdwenen zijn. Otter is een heel gevoelige soort. Daarvoor moet het milieu in orde zijn. Hangt af van de hoeveelheid vissen en dergelijke. Dus ja, het is zeker goed nieuws dat hij terug is. Het was met een wildcamera voor beveronderzoek dat hij opeens langsliep. De otter in volle glorie. Ja, we waren wel heel verbaasd. We hebben het filmpje eerst een aantal keer bekeken om zeker te zijn, dan laten bevestigen door experts en dan ermee naar buiten gekomen. De otter is gespot in de buurt van Boom, aan de overkant van de Ruppel, in het domein Broek de Naaier in Klein Willebroek. Mark Goossens is er opzichter en neemt ons mee naar de plek waar de otter gefilmd is. Voilà, hier zijn we dus aan het laagveen. En doordat er zoveel vis zit, is dat eigenlijk voor die otter het ideale leefomgeving. De otter is bij hoogwater uit de Ruppel gekropen, heeft even de dijk overgestoken. En wat hij daarachter tegenkwam was zo'n beetje zijn natte droom. Een ideale biotoop waar hij zich perfect kan verschuilen. En met veel visrijke waters. Hoe komt het dat de otter tot hier is geraakt? We weten het eigenlijk niet zeker. Het kan zijn dat hij er al een hele tijd aanwezig was. Maar doordat hij nacht actief is, worden ze eigenlijk bijna nooit waargenomen. Een andere mogelijkheid is dat hij via Nederland naar hier is gekomen, maar verder onderzoek zal zoiets moeten uitwijzen. De voorbije 20 jaar was Vlaanderen in de waan dat we geen otters meer hadden, tot nu dus. Dat hij juist in een van zijn domeinen gevonden is, is voor Mark toch even kicken. Ja, dat is eigenlijk het wildste verhaal van de laatste 20 jaar. Hè? Geniet je daar nu van? Ja, zeker en vast. Het was een heel fijn moment en we het konden ontdekken en dan... Ja, we genieten er nog na van. De otter zelf vinden is zo goed als onmogelijk, omdat een otter een schuil- en een nachtdier is.